Doe de Posma begon al op zijn 12e met het rikjen van Iel. Maar wat Doe als hobby begon, is nevens hem zelfs vol slijn uit de hand roen. Intussen had er het Fries kampioenschap Iel rikjen al 4 keer woen en door een paar weken giet er op jacht naar zijn 5e titel. Als een 5 keer in totaal winst, dan meestal Chris een replica van de skier Iel. Ik ga hem 4 keer wonen. En mijn conculega, ik zeg nooit concurrent, en conculega Sibrand de Roos. Sibrand is ook 4 keer kampioen. Dus het is voor 2 personen is het gewoon heel leuk. Maar een overwinning haast net samen op boezen. Daarom zullen we eerst maar eens even zien. Wat maakt het eens een prijswinnende Rikke Iel? De kleur moet perfect wezen, maar u nodig je om te keerpje. Wie hoort van een mooie kastanjebruine kleur? Als nu een harde wiek in die kant nu komt, daar richt je ze met peppels, ze populier hout. Dan is die is zo geel als dat doekje daar. Daar zit die kleur op. Ja, en ik zeg altijd, hout en soort maken het verschil. Wat voor soort broekst, hoe soort is het en wat voor hout broekst. En dat is echt heel belangrijk. Eentje, 12 jaar, 6, 8, 9. En als het een keer een windrecept voen hast, dan kerst er beter net de volle meer om verrooien. Ik ga wel eens aan het experimenteren geweest, ja? Met extra kroeden, toevoegen, hey. Maar dat doet niks. Nou, de laatste. Dat Doe de zien Iel in de smaak valt, docht ek blikken op de braderie in Jennewoord. Daar stiet er al 22 jaar en had het tot de jaren hinne een soort verse klanten kregen. Willem Toering is een van haren. Willem, doe has allemaal net. Ik ga ze. Best. Ja. Toppie jongen, tot van de winter. Door die meid, hè? Ja, kom goed, maar de Chris ook niet weg. Hoi. Doer had ze ook een lekkere hiel. Dat is geweldig. Het is gewoon leuk dat ze altijd wegkomen, want dan wisten ze dat ze het goed doet. Op de 4e sneun van augustus, dan is het Wessa 4. Dan wordt in Schalburg wedstrijden om de Frieske titel. Ik denk dat dit mijn laatste keer doet. Maar ja, als ik hem win, dan mag ik nog een keer, maar dan mag ik hem verdedigen. Dus dan wordt het weer hoor. Wie is best, maar dat doet de oren en dat mag ik. Nee, kom goed. Nou, hij maakt een grote kans. Dat geloof ik wel. Als ik het beoordelen zou, ja, dan waren we de kampioen.